Fans van over de hele wereld hebben er een jaar op moeten wachten. Vandaag is het weer zover. André Rieu is terug op het Vrijthof in zijn geboortestad. En daar profiteert de hele regio van. Restaurants op het Vrijthof in het bijzonder. We hebben er allemaal enorm naar uitgekeken. Het is heel snel gegaan dit jaar. Mede denk ik ook door het slechte weer. Zoals je ziet, het weer is goed vandaag, dus de stemming is goed, dus we hebben daar echt heel veel zin in. Zeker is de impact groot. Ik denk dat er voor de hele stad Maastricht zijn omstreken. En natuurlijk specifiek hier voor ons op het Vrijthof. Ja, het is gewoon een heel mooi evenement om een centje aan bij te dragen. Toen Rieu startte, toen zijn we begonnen ook. Hè. In de loop der jaren worden dat steeds meer. Hè. Mensen die beginnen met elkaar te praten over de hekken. En dan krijg je dit. De eerste dag is het altijd even aanpoten, maar ja, als die eerste dag ook voorbij is, dan loopt alles weer op rolletjes. De Grootste heeft dat een enorme impact. We zijn er ook heel hartstikke blij mee dat dit fenomeen hier is. Niet te onderschatten. En voor ons als de Grootste een hele belangrijke impact op jaarbasis. Hoe bereid je je voor op zoveel gasten op dit terras? Ik denk dat daar ga ik echt het compliment geven aan mijn team. Vanavond hebben we hier 300 man. Daar gaan we eigenlijk gewoon elke avond vanuit. We doen dit ook met Rieu Travel bij de Rebel met 250 man per dag. Ja, gewoon de vaste partners. En we staan er helemaal klaar voor. We zijn ook echt heel vrolijk, blij, we hebben er zin in. En we gaan er gewoon weer een echt feestje van maken.